Goedenavond, welkom bij Lime at 9 als dagelijks journaal. Vandaag in Lime at 9. RVM keurt machtiging lening voor $350 miljoen goed. Verkeer in Suriname moet tegen 2017 veilig zijn. Matura vraagt de regering meer geld voor justitie en politie. En toestel met voetbalclub kreeg geen toestemming voor noodlanding. Het bureau Genderaangelegenheden van het ministerie van Binnenlandse Zaken is begonnen met een gendertrainerstraining op maandag 28 november. Deze training is een tweedelig project dat is georganiseerd in het kader van de 16 Days of Activism Against Gender Violence campagne. Die duurt van 25 november tot en met 10 december 2016. In het eerste deel krijgen de trainees de gendertraining en in het tweede deel worden hen tools aangereikt hoe zij de informatie aan derden moeten verstrekken. Het doel van deze training is om het trainerskorps van het BGA te versterken. Bij het trainen is het van belang dat er een sekse- en genderevenwicht is in het trainerskorps en dat de trainingen worden verzorgd door een man en een vrouw. De regering wil totaal $350 miljoen lenen bij de Export-Import Bank of China. Hiervan is $235 miljoen bestemd voor de verdere ontwikkeling van het wegennet. Het gaat om de raamovereenkomst die de vorige week werd gesloten voor Dailan 4. De tweede lening is bestemd voor het nationale breedbandnetwerk van Telesur. Hiervoor wil de regering $115,8 miljoen lenen bij de Exim Bank van China. De Raad van Ministers heeft goedgekeurd dat de minister van Financiën de buitenlandse leningen aangaat. Hiervoor moet worden afgeweken van het obligatieplafond voor de staatsschuld, vastgelegd in de Wet op Staatsschuld. De Nationale Assemblée moet hieraan haar goedkeuring geven voordat de lening kan worden aangegaan. Het verkeer in Suriname moet tegen 2017 veilig worden. Dat is het streven van het ministerie van Justitie en Politie. Om dit doel te bereiken is het wetboek van strafrecht gisteren gewijzigd. De wet werd uiteindelijk met 41 algemene stemmen goedgekeurd. Voor de aanname van de wet vertelde minister Jennifer van Dijk-Silos wat de komende tijd zal gebeuren om het verkeer veilig te maken. Verder is er ook iets aangegeven. Is er ook aangegeven. Hier. Verder is er ook aangegeven dat. Wil ik even ook aangeven dat het niet waar kan zijn dat er maar 30% van alle verkeersovertredingen wordt afgehandeld. Voordat we het snel rechtssysteem hadden, was het zo dat de politie verkeersovertreders niet kon verplichten om terstond de boete te betalen. Toen was het ongeveer 10% dat betaalde en 90% werd een PV opgemaakt en dat werd verzonden naar het OM. We kennen de problemen op het OM, personeelstekort, capaciteitstekort en die overtredingen verjaarden. Daardoor had je een lage behandeling van de zaken. Na de inwerkingtreding van het snelrecht worden alle PV's, processen verbaal, opgestuurd ter afhandeling naar het OM. Die dan afhandelt en dan zien we dus dat alle overtreders, dus geen 30%, maar alle overtreders die niet voldaan hebben binnen een bepaalde termijn, gaan naar de rechter. En die verbetering is allemaal gekomen door het snelrechtssysteem. Het lid Breeveld, het lid Breeveld heeft gevraagd de kosten voor dat nieuw systeem. Dat moet nog berekend worden. We moeten het hele plaatje landelijk maken. En dan wil ik het koppelen aan de vraag
Heeft u genoeg geld op uw begroting hiervoor? Net als alle ministers heb ik ook niet genoeg geld voor beleid. Maar ik ben bezig fondsen te zoeken. VHP-parlementariër Krishna Hussein Ali Mathura heeft de regering gisteren in het parlement gevraagd om meer geld vrij te maken voor integraal veiligheid in Suriname. Vooral voor zware criminaliteit moet volgens haar meer middelen vrijkomen. Voorlopig is er een budget van 1,5 miljoen beschikbaar. Maar tegelijkertijd wil ik een oproep doen aan de regering om meer geld vrij te maken voor integrale veiligheid, zorg, maar vooral ook handhaven van de wetten die wij maken als parlement. En zeker in dit geval overtredingen die geconstateerd zullen worden door elektrische installaties. Dat als dat niet gebeurt, dat het een dode letter gaat blijven. En dat eigenlijk het effect van een wet is dat er een ordening uitgaat naar die samenleving toe. Dat mensen zich houden aan wetten en regels in die samenleving. Dus ik vraag de regering op om daarop specifiek te letten en dat mee te nemen in hun beleid. Maar ook meer geld. Ik weet dat op de begroting maar heel weinig is, 1,5 miljoen voor zware criminaliteit. Ik weet dat dat volstrekt niet voldoende is om bedrijfsvoering. Dus ik vraag meer geld voor justitie en politie. Dank u. Dit is het voor het binnenlands nieuws. Blijft u afgestemd. Zometeen de buitenlandse berichten. Straks in Sport Elite Daily Update. Surinaamse zaalvoetbalbond scholenvoedselcompetitie 2017 in aantocht. Orlando Cruz droomt over eerste gay wereldkampioen boksen. En clubs willen spelers uitlenen aan Chapecoense. Tot zo. Bij een aardbeving in Polen zijn 2 doden gevallen. Ook worden zeker 6 mensen vermist. Dat meldt het staatsbureau PAP. De beving op een schaal van 4,4 en slechts 10 kilometer onder het aardoppervlak vond plaats bij de Rudna-mijn in het zuidwesten van Polen. Om 9:09 dinsdagavond was de beving voor het eerst opgemerkt door de United States Geological Survey. De ondiepe beving zou de effecten op de mijn kunnen vergroten volgens het Geologische Bureau. De Rudna is een kopermijn in beheer van de Poolse overheid. De piloot van het neergestorte toestel met het Braziliaans voetbalteam, Chapecoense, aan boord, heeft kort voor de crash om een noodlanding verzocht bij de verkeersleiding van vliegveld Rio Negro. Omdat een ander vliegtuig op dat moment ook in problemen verkeerde, kreeg de vlucht met de voetballers geen voorrang om te landen. Dat melden Colombiaanse media op basis van een verklaring van een ander piloot die de communicatie tussen de piloot en de verkeerstoren kon volgen. De piloot die meeluisterde vloog op dat moment in een toestel van maatschappij Avianca. Volgens de piloot wilde het toestel van Lamia een noodlanding maken wegens een dreigend gebrek aan brandstof. De verkeersleiding zou daarvoor geen toestemming hebben gegeven en gaf voorrang aan een in nood verkerend toestel van Viva Colombia. Enkele minuten na de conversatie rapporteerde de piloot van het ramptoestel totale stroomuitval en crashte het in bergachtig gebied bij Medellin. Een artilleriebombardement op de oostkant van de Syrische stad Aleppo heeft woensdag volgens reddingswerkers zeker 45 mensen het leven gekost. Tientallen anderen raakten gewond door de aanval op het gedeelte van de stad waar rebellen nog de dienst uitmaken. Terwijl de strijd om de stad doorgaat, ontvluchten steeds meer inwoners naar het oostelijk deel. Het Syrische Observatorium voor de Mensenrechten dat de burgeroorlog vanuit Engeland volgt via waarnemers ter plaatse, stelt dat de afgelopen dagen al meer dan 50.000 mensen ontheemd zijn geraakt door de gevechten. Volgens eerdere schattingen woonden in Oost-Aleppo nog zo'n 250.000 mensen.
Als Donald Trump echt een streep wil zetten door de nucleaire deal met Iran, dan zou dat het toppunt van domheid zijn volgens vertrekkend CIA-chief John Brennan. De baas van de Amerikaanse inlichtingendienst waarschuwde de volgende president van de Verenigde Staten woensdag voor de risico's in een interview met de BBC. Tijdens de verkiezingscampagne zei Trump dat hij van het moeizaam tot stand gekomen akkoord over de nucleaire activiteiten van Iran af wil. Ik denk dat het rampzalig zou zijn, zegt de CIA-baas. Als Iran vervolgens nieuwe pogingen gaat doen om kernwapens te ontwikkelen, kunnen andere staten volgen, vreest Brennan. De vertrekkende chief van de CIA had meer waarschuwing voor Trump. Zo doet hij er volgens Brennan verstandig aan om Russische beloften met de nodige scepsis te benaderen. Die zijn volgens hem in het verleden dikwijls niets waard gebleken. The Orlando attack was not directly connected to ISIS, but the head of the CIA said today ISIS wants to encourage more. As we have seen in Orlando, San Bernardino, and elsewhere, ISIL is attempting to inspire attacks by sympathizers who have no direct links to the group. In blunt language, CIA Director John Brennan warned ISIS is working to attack the West any way it can. ISIL has a large cadre of Western fighters who could potentially serve as operatives for attacks in the West. And the group is probably exploring a variety of means for infiltrating operatives into the West, including in refugee flows, smuggling routes, and legitimate methods of travel. And an astonishing assessment. Unfortunately, despite all our progress against ISIL on the battlefield and in the financial realm, our efforts have not reduced the group's terrorism capability and global reach. Brennan called the terror group resilient, adapting to the efforts to stop it. ISIL will probably rely more on guerrilla tactics, including high-profile attacks outside the territory in Syria and Iraq that it currently holds. The Republican chairman of the Senate Intelligence Committee calling for more action. ISIL's global battlefield now includes the United States, and we cannot stand idly by. We must take the fight to them. But after thousands of airstrikes and loss of territory, ISIS maintains key advantages. The group would have to suffer even heavier losses on territory, manpower, and money for its terrorist capacity to decline significantly. Passagiers van een vliegtuig dat net geland was op het vliegveld van Houston keken dinsdag vreemd op toen een vrouw opstond, de deur opende en uit het rijdend toestel sprong. Ik besefte opeens dat de deur open ging en dat er een vrouw gewoon naar buiten stapte, vertelde een van de passagiers tegen CNN. Hij zat aan de andere kant van het gangpad en plaatste een korte video van de openstaande deur op YouTube. De vrouw raakte door de val gewond, maar is niet in levensgevaar. Op beelden, gemaakt buiten een vliegtuig, is te zien dat de vrouw probeert weg te rennen nadat ze uit het vliegtuig is gesprongen. Wat haar bezielde is onduidelijk. Ze wordt niet vervolgd voor haar opmerkelijke actie, aldus CNN. Passengers on this jet were stunned. Lady on this flight just opened the door and jumped out of the plane. The flight landed in Houston from New Orleans, but not at the gate. The emergency door gone, as well as a passenger. She was seen spotted on video obtained by KPRC running across the tarmac toward the terminal. But authorities quickly realized this is not a threat, but a medical case. Psychiatric problem. Airport response team 92. The woman was hospitalized overnight. Frankly, it's been a fear. I always watch the emergency doors, and it's pretty frightening that somebody could do something like that. Dit was het voor Line met 9. Een fijne avond verder. Mijn naam is Aransta Beurner en tot morgen.